het tegen wie. Samen met tegen het leven te stomen, even aan nullen van hem. Samen met je door het leven te groeien. Ach lieve schat, geef me een morgen. Die wissen alles zo'n familie, met die engelen gezien. Oh gelukkig niet, ik hou zo wel van die. Ach lieve schat. Alles goed? Papen van de boel, ja. Goed tot je erop een luchtje. Kom niet door te rijden. Als je hier op stap zit, en je ziet niet manneken op stap. Hier gaat niet op stap. Wie gaat hij op stap? Ja, wat